Jurgen Matthij, een enorme kater. Jullie verliezen uiteindelijk. En achteraf is het denk ik ook een onnodige nederlaag. Ja, ik denk het wel als je de wedstrijd ziet. Maar ja, het is 2-1 voor ADO. En dan kan je achteraf wel zeggen dat het niet verdiend is. Maar ik denk dat ze het gewoon goed dicht hebben gehouden. En we hadden wel de kansen, we gaven weinig weg. Alleen dan hebben we toch, we scoorden toch een keertje meer. En dat is balen. Wat een droomstart hadden jullie. Met weer zo'n rake kopbal van jou. Het was altijd al je specialiteit, maar nu komt het echt tot uitdrukking. Ja, nee, Ryan geeft een bal waar ik hem moet hebben. En als hij daar komt, dan is het aan ons. En nu sta ik 2 keer op de goede plaats. En je begint goed en geeft het daarna eigenlijk geef je de wedstrijd toch uit handen. Dan ga je de tweede helft beginnen en dan ga je goed verder. Alleen dan krijg je toch een doelpunt tegen uit de corner. Dat is onnodig. En daarna loop je achter de feit aan en daarna hebben we het niet meer goed kunnen maken. Denk je dat die defensies van Groningen en Den Haag het van tevoren niet wisten? En op het moment dat jij zo vroeg scoort, nu vroeg vorige week, dat ze dan eindelijk pas rekening met jou? Nou, laten we hopen dat ze volgende week nog steeds denken dat het niet lukt. Nee, ik weet het niet. Ik weet niet hoe het bij hun zit. En ze zullen er vast aandacht aan besteden. Alleen, zoals ik al zeg, Rijen gaf de bal perfect. En, ik stond op de goede plaats en dan hoef ik niet veel te doen om erin te koppen. Het puntje van kritiek is dat jullie niet doordrukken. En langzaam maar zeker zie je Den Haag sterker worden. En voor rust maken zij de verdiener gelijk maken. En pas na rust komen jullie eindelijk weer een beetje aan voetballen toe. Ja, ik denk dat je het perfect uitlegt. We gingen nog wel door na de 1-0. Een 10 minuten ongeveer, ik weet niet precies. Maar daarna gaan we toch weer achteruit lopen. En dan geven we hun eigenlijk het gevoel dat er wat te halen valt. En dan komen ze volgens mij uit een halve counter. Maken ze nog 1-1. Dat geven we alsnog weg. En dan, zoals je zegt, tweede helft gaan we goed verder. Alleen, dan moeten we scherp blijven in de corner en in de standaard situaties. Ja, met name aanvallend creëren jullie niet al te veel kansen. En als jullie doelpunten maken of kansen creëren, zijn het toch vaak verdedigers of middenvelders. Komen jullie aanvallend toch nog wel wat tekort? Of kunnen we dat zo niet stellen? Nee, dat denk ik niet. Kijk, ik denk dat we toch, zeker aan het einde van de tweede helft, toch kansen gecreëerd via Terrell. Freddy kwam er goed doorheen en ik denk dat de loopacties zijn gewoon goed en Nigel is niet de langste, maar we benutten hem op een andere manier en dat doet hij goed. Dus of we aanvallend te weinig hebben, dat denk ik niet. Ik denk gewoon als we zo doorgaan en misschien aanvallen nog meer gaan creëren en dan moeten de doelpunten wel komen. Ik zie, en dat is alleen maar goed, dat de teleurstelling groot is. Hè? Heel chagrijnig komen de spelers van Excelsior binnen. Dat is misschien wel een pluspunt, hè? Dat jullie ondanks een goede competitie start, want dat blijft het met 3 gespeeld 6 punten, dat jullie echt de P in hebben. Ja, kijk, 3 wedstrijden 6 punten, dat is voor Excelsior goed. Ik denk wel, als je zo'n wedstrijd speelt als vandaag, dat we eigenlijk het gevoel hebben dat we het aan onszelf te danken hebben. En ik denk dat we daarom balen. Kijk, je verliest de wedstrijd met 2-1, terwijl je eigenlijk niet had hoeven te verliezen. En daarom heb je toch het gevoel dat je het weg hebt gegeven. En daar baalt iedereen van. En ondanks dat er wel goede punten waren, denk ik dat het de eerste reactie, als het fluitje gaat, dan baal je. En dat mag ook wel. Ja, die 2-1, als we die nog even analyseren, dan scoren zij aan een standaard situatie. Wat ging daar mis met die rakenkoppen van Beugelsdijk? Ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb hem nog niet teruggezien. Ik weet dat de bal ging links langs me. En voor de rest stonden er zoveel mensen voor mijn neus dat ik zag hem alleen tegen het net aangaan. Dus dat heb ik nog niet. Nu naar de Kuip, naar Feyenoord. Heb je het idee dat jullie met deze competitiestart die goed was, daar misschien ook wat weg kunnen halen? Ik denk dat we elke wedstrijd moet je het gevoel hebben dat je iets kan halen. Kijk, anders kan je net zo goed niet aan de aftrap verschijnen. Ik denk dat we een goede start hebben gemaakt. Er zijn positieve dingen en daarmee moeten we gewoon verder naar volgende week.